De 29-jarige Vera Ottens wil goed 1400 kilometer fietsen naar Genève. Dit docht ze om yield op te helpen voor dementieonderzoek. Alzheimer komt bij Vera een soort voor in de familie. Daarom fietst ze deze fietstocht met haar pakers en beppers in gedachten. Opa heeft vasculaire dementie. En mijn beppe, die is zo overleden, die had ook dementie. Dus ik heb van dichtbij meegemaakt hoe het is. Om dementie te hebben, wat het doet voor de persoon, maar ook met de naasten. En ik werk zelf bij Alzheimer Nederland, dus daar hoor ik nog veel meer verhalen van mensen die ermee te maken hebben. Opa Siert en oma Pietje binnen al zo'n 60 jaar te jaren en ben je zelfstandig in Boetenpost. Pake Siert had vasculaire dementie. Beppe Pietje zorgt het nog alle dagen voor haar man, wat net altijd makkelijk is. Ja, we zijn getrouwd, ambtenaar van de burgerlijke stand zei, in voor- en tegenspoed ben je elkaar trouw. Ja, dat zit me nog wel eens in de oren. Want het is niet altijd even gemakkelijk. Maar, ach, we zijn zoveel jaar bij elkaar. Dus dat gaat eigenlijk vanzelfsprekend. Vera start op toonsje 26 september bij het gemeentehuis in Boetenpostwij. Haar paken en beppen en orenfamilieleden zullen haar uitzwaaien. De reden dat ze het op de fiets docht sluit goed om bij haar doel. Ja, een beetje een combinatie. Ik hou inderdaad heel erg van fietsen. En ik ga daar een presentatie geven over je brein gezond houden, hoe je dat kan doen. Dus dan is het fietsen, het bewegen is natuurlijk ook heel belangrijk. En zo kwam ik op het fietsen uit.